Ik kan er alweer je met je moet pego bakadje. Ik ga een beetje, die andere komen we maar zo meteen halen. Ja, maar san fidi is gewoon weer de jaren. Look at hair presslijn dan een stok, maar look ja. Wat doe je prima also? Morgenochtend, oma, morgenochtend. Wel is goed, morgenochtend zeker hoor. Ja, oma. O laat je draai bakken. Weten we nog niet, maar je kunt gaan slapen, hoef je niet op me te wachten. Meisje is van mij waarschuwen, dat je moet je wakker laten. Wat zijn me want tegen? Dat je komt bakken, draai bakken, dan kom je naar also. Maar waarom, oma? Je acties aan Tomsi. Met tegen wat lees ik ba. Je nog draai bakken, dan wakker kom in zee. Omdat je takusani kan dat straat, dat natori. Is goed, oma. Abo, jere sam tegen jere. Jere no? Ja, oma. In heb ik. Mek we bakken. Tem kom ik aan her also kring. Hi. Ik leen je spiegel even hoor. Je doet maar, zolang je het maar terugzet. Altijd boy. Zal wel. Hé, beter is Kim al klaar hoor, want ze laat ons altijd zo lang wachten. Het is Sjaak dat bussen naar daar. Ik app er even. Hé, ze komt nog niet no? Ik bal echt hoor. Dus dat is Sjaak. En nu gaat ze gewoon bussen. Ik geef er nog 5 minuten. Ja. Kero, met wie zo bezig te appen? Ah! Oh my god. Dat is niet grappig hè? Serieus? Dit is echt niet zo aan, hoor. Hey. Goed, met jou? Waar gaan we? Jullie halen me uit mijn huis. Waar gaan we? Oké, rij. Doe nog.